De Ruiverse woonwijk Oppenbrek is nog niet helemaal klaar. De middelbare school De Broek in wordt momenteel verbouwd en zal in de loop van volgend jaar al in gebruik genomen kunnen worden. Rondom het punt zal een woonwijk verschijnen met de naam Oppenbrek en die verwijst dan weer naar de Aje Kleiwarenfabriek die hier heeft gestaan. Nog verder terug in de tijd, duizenden jaren geleden, leefden er ook al mensen op de plek waar nu de gemeente Bezelik. De klei langs de Maas bleek vruchtbare grond voor die allereerste boeren die hier woonden. Dankzij allerlei archeologische vondsten die hier gedaan zijn, weten we dus al veel meer over die allereerste inwoners van Ruiver. Nu is dat er nu een gloednieuwe app is met terugnemende tijd. Afgelopen zaterdag werden die officieel in gebruik genomen. Ja. Terug in de tijd rond 3500 voor Christus. De steentijd. Hier in het stroomgebied van de Maas woonden boeren, later bekend als de Steingroep. Na honderdduizenden jaren geleefd te hebben als jagers en verzamelaars. Hier zijn de vondsten gedaan van de Steingroep. Dat zijn jagers-verzamelaars, zoals ze dat mooi noemen, van ongeveer 5000 voor Christus. Die hier geleefd hebben. Misschien wel de eerste inwoners van Oppenbrek dan? Zeker de eerste inwoners van Oppenbrek, ja. En misschien nog wel een van de eerste inwoners van Noord- en Midden-Limburg. We weten daar weinig van, hè? Dus het is extra bijzonder als er vondsten worden gedaan uit die tijd, denk ik. Ja, dus, en zeker deze vondsten zijn uniek. En dat willen we als het ware eren of laten zien door middel van deze speerpuntenroute. Het is een combinatie van een fysieke plek met een speerpunt en de nieuwste toepassingen. Met je smartphone kun je dan het verhaal digitaal en visueel zien in je smartphone. Met de nieuwste technieken, 3D-techniek. En dat wordt straks nog uitgebreid met een game. Zodat we zeg maar heden, verleden en toekomst als het ware met elkaar verbinden. Tijdens de opgravingen zien die heel veel vondsten gedaan. Meer dan 700 archeologische vondsten, opgravingen zien hier gedaan. En als we dan even teruggaan in de tijd, zo rond 3500 voor Christus. Toen woonden hier boeren in het stroomgebied van de Maas. En later waren die bekend als de Kleigroep. En tijdens de opgravingen die hier zijn gedaan, zijn er fragmenten gevonden van kookstenen, van werktuigen en zelfs grondsporen van een klein gebouwtje. En dat is heel bijzonder. De klei wat hier in de omgeving ook is gevonden, of wat hier aanwezig was heel belangrijk voor de bewoners, voor de eerste mensen die hier waren. Later voor de Romeinen en voor de dooropvolgende bevolking weer. Want daarvan maakten ze potten. En dat heeft het leven van die mensen heel erg veranderd destijds. Bijzonder vind ik vooral dat ze die potten ook te zien kregen als ze de app installeert. Hè? Ja, dat klopt. Ik heb het net een klein stukje gezien. Het is heel erg mooi gedaan, heel goed in elkaar gezet. En ja, alle lof voor de ontwerpers ervan. Ik mag een beetje aan de Pokémons denken, hè? Die ze met de telefoon dus. Alleen zijn het nog geen beestjes, maar archeologische vondsten. Ja, dat klopt inderdaad. En ik heb zojuist gehoord dat er op termijn ook een spelelement in gaat komen. En dat heeft een beetje, je kan het vergelijken weer inderdaad met het Pokémon-spel. Ja. Dus dat is erg leuk. Misschien dat de jeugd dan nog geïnteresseerd is. Ja, laten we het hopen. Het zou een mooie bijkomstigheid zien. Dat is ook de bedoeling van ons archeologisch beleid om de verbinding met de toekomst, met de jongere generatie te maken. De smartphone mogen ze mee van papa en mama? Ja, de smartphone mogen ze mee. Sterker nog, die moet mee om het verhaal helemaal goed te begrijpen.